Lieve schat, eindelijk, de dag is aangebroken. 12 juli 2019. Wauw, wat heb ik er veel zin in. Ik ben mezelf nu aan het mooi maken voor jou en ik weet zeker dat als ik jou zo meteen zie, dat mijn dag niet meer stuk kan. Je bent echt mijn held en vanmiddag mijn vrouw. Lieve Frank, nog heel even en dan gaan we elkaar zien. Nog heel even en dan mag ik jou mijn man noemen. Nog heel even en dan zullen we elke ochtend samen wakker worden. Lieverd, ik kan niet met woorden beschrijven hoeveel ik van je hou. We hebben samen zoveel leuke en mooie herinneringen en we gaan er nog veel meer maken. Weet je nog dat we gingen fietsen in Terschelling? Lopen op het strand in Zeeland? Op de waterscooter in Italië, maar ook samen bidden op een rustige plek. Samen zingen in het hok en bellen tot 's avonds laat. Maar zelfs als we helemaal niks doen, is het oké. Zolang we samen zijn. Bij jou voel ik me veilig, bij jou voel ik me geliefd. Bij jou voelt het alsof de hele wereld aankomt. God heeft ons bij elkaar gebracht om mensen blij te maken. Mensen ook dat geloof te vertellen, maar vooral om met elkaar heel erg te lachen en elkaar met alles te helpen. Ik wil je laten weten dat ik op dit moment erg zenuwachtig ben, maar het komt goed. Ik ga proberen om rustig naar je toe te rijden. Bedankt voor wie jij bent voor mij. Tot zometeen en succes met het klaarmaken. Je kunt het. En ik weet zeker dat je mooi gaat zijn. Ik kan niet wachten om jou mevrouw van de top te noemen. Kusjes, je vriendje, voor nog een paar uur. Lieverd, nog heel even en dan mag je naar mij toe rijden. Ik ben nu waarschijnlijk mijn jurk aan het aantrekken en ik kan niet wachten tot jij mij in mijn jurk mag zien. Ik kan niet wachten om je te zien. En ik kan niet wachten om jouw vrouw te worden. Ik hou van je, lieverd. Liefs Noël. Lieve vader, dank u wel. Dank u wel voor deze fantastische dag. Er gebeuren zulke bijzondere dingen. Ik wil u daarvoor danken. De Heer, dat u Frank bij Noël heeft gebracht, de Heer. En omgekeerd ook, dat het is zo bijzonder. Ik als vader van Noël vind dat heel bijzonder. Super. Maar er stil van, hè? Ja. Kleine meisje. Heer, u bent een machtig God en we vertrouwen op u. In Jezus' naam. Amen. Goedemorgen, schatje. Oh, mooi. Dit is echt heel, dit is echt precies wat ik wil. Het eerste wat ik bedenk als ik aan jullie denk, het eerste woord dat bij mij opkomt is familiemensen. Samen met het gezin. Familie is wat veel terugkwam in de verhalen die jullie mij verteld hebben. Jullie hechten veel waarde aan jullie familie en al jullie dierbaren om jullie heen. Ja, en als we dan een stapje terug doen, dan komen we ergens in maart 2018. Frank, jij zat naast je vader in de kerk. Want ja, als je daar zo naast je vader in de kerk zit en er komt dan zo'n leuke meid langs, dan attendeert jouw vader je er even op van, joh Frank, heb je die leuke meid gezien? Frank, jij was onder de indruk van die leuke meid. Die leuke meid Noël. En ze had eindelijk in eerste instantie indruk op jou gemaakt
omdat je het echt bijzonder aangenaam vond om te zien hoe vol overtuiging zij God kon aanbidden. Deze vrouw heeft, zonder dat ze het zelf nog weet, jouw hart al gestolen. Jullie voelen en weten elkaar gevonden te hebben. En jullie zien elkaar gewoon samen in jullie toekomst. Lieve Noël, ik beloof je om je altijd te respecteren, te bewonderen en je te waarderen om wie je bent. Maar ook voor de persoon die je wilt worden. Ik beloof dat ik al je wensen, verlangens, angsten en dromen zal proberen te begrijpen. Ik beloof dat ik er altijd naar streef om al jouw wensen te vervullen. Niet omdat ik mij verplicht voel, maar omdat het mij verheugt je gelukkig te maken. Ik beloof dat ik er altijd voor je zal zijn als je me nodig hebt. Ik beloof dat we ons leven spannend, avontuurlijk en passievol houden. Ik beloof dat ik zal volharden als we zware tijden krijgen. Wetende dat we alle uitdagingen waar we mee te maken gaan krijgen, samen zullen overwinnen met onze grote God. Ik beloof je goed en eerlijk te behandelen, omdat we vanaf nu af aan altijd samen een team zijn. Ik beloof je dat ik je elke dag zal laten zien hoe gelukkig ik ben dat ik jou in mijn leven heb. Lieve Noël, ik hou van je. Waar een man zijn gelofte uitspreekt, spreekt Noël ook vandaag haar gelofte uit. Als je een momentje hebt, dan komt jouw gelofte eraan. Mijn grote liefde, jij en ik samen één. Vanaf het begin al zijn we voor elkaar bestemd. Jij zag mij zingen en ik hoorde jouw verhaal. Wij bleven praten en nu staan wij hier. Niets dat je zegt komt er tussen ons in. Ruzie met jou heeft geen enkele zin. Alles komt goed, want we komen er samen weer uit. Thank you.
Thank you.